Vooral de vrijmarkt om en in het zwembad hier, waar misschien wel duizenden mensen op afkomen. En hier achter mij kunt u zien dat we hier een hele bootshow hebben. Het is echt de start van het nieuwe zwemseizoen. We beginnen altijd op Koningsdag en nou een dag vervroegd, omdat Koningsdag nu op zondag valt. Dus vandaar de zaterdag. En mensen kunnen vandaag vrijblijvend zwemmen? Ja, ze kunnen vandaag nog gratis zwemmen. Ja. En komt daar wat volk op af of zeggen de meeste mensen van nou, het is me toch nog iets te koud? De meesten vinden het nog een beetje te koud, maar we hebben enkele bikkels die zitten al in het water.